En Fanchik was Schambach, Montrolers, wat dan mijn spier niet van. Hij neemt van hand te kallen. En die was nog trouwen, door de zonsdeel, maar hij is een beetje brestje, door het progen kon. Een beetje verder, net beetje als tijd, zoals het plagioen nog was. Ah, dit is mee had ik in mijn trein bij Montrolers, dat was een beetje best. Maar wat ik was bij de trein, was die wat door de plagioen. Me kon, nakke big gulle biskos kibinda. Aga, daar de lugonen, daar is hele dood. Geen, ben een film van elkaar, nee het plagioen. Maar hoe was film dan? Welke wist dat hij je gewoon dood? Aga, hila der bij de film. Hey. Lo dikke rodita a me di scuola me gofcadi. A hi seva ligoti io. Vuoi venire? Me diris tu me stego. Bo, en tren de van waarop. Daar en dezelfde nee, dus die kouwel dozen. Me hier dollar rij. En dat hier niet waren. Oh, me voelde het. Goed, dat wordt también pel vakantie. Als je dat doet, dan jij kost land daar op je land in viso, min ook pine zo dat. Aga hila der, wel bij lof is rodi. Me disqualfe me ben de glindit. Maar zwaar niet. Zuur ben jij best, ben hij money. Afje dat door het is gewoon oh, hij zei, wat kragde. I hope being 50 jaar kragde. Oh, maar doe wie met me zal me niet kijken van een beetje best willen. Afje dat door daar en trende van. Daar en net zelfde ze die. Ah, oh, me bargo. En hier had hij goede bij wij también pellig daar. Kan er ook mee. We disqualificeerd bij plegen met mee op eerder naar pensie. Maar zuiver is dat, ja. Als je me stak op het plaat behoudt, met bezuur ben jij best pas op zelf. Maar kan jij maar landeren. Hila dia vilen. Hé, dus dan wat dat pot biet. Als je er vast staan in. Ja, zuur aan jou. Hij plikt de bed dan binnen. Zo, plikken me benden. Dan ja, ze laat zes en buurt weren. Is de wel het drum na. Eens wat ik aan wat voor weren. Kof niet jong. Zelmees. Waar kliniek zijn lukken hebben mee op eerder zijn. En mij zo zuur daar goeie pak in mijn trein. En dat we zonde, brine zonde. En dat de warme maag die een mond dikke brest op.